Daily Minutes met een nieuwsupdate voor vandaag 12 augustus 2015. Dit is het bulletin van woensdag. Vandaag net als gisteren een herhaling van een eerdere uitzending van het afgelopen jaar. Deze is van 1 november 2014. Daily Minutes met een nieuwsupdate voor vandaag 1 november 2014. Dit is het bulletin van zaterdag. Vandaag was de dag voor de radioamateur. Via PI2NOS was daar enigszins wat van te volgen. Want er stond een dependance-repeater op de beurs. Heb je nou wat bijzonders gekocht of iets waar je al heel erg lang naar zocht? Stuur dan een mailtje naar het korte mailadres x@xdv. Als je er wat over wilt vertellen, dan meld ik het de dag erop in de uitzending. Vandaag is ook de nieuwe website van de Veron met de nieuwe stijl van de vereniging online gegaan. De nieuwe website werd op de DVDRA door voorzitter Remy Denker met een druk op een grote rode knop in gebruik gesteld. Enkele van de oude artikelen die al op de eerdere site stonden zijn ook op de site te vinden en ook nieuwe artikelen. De site heeft een eigen webredactie die nou zal samenwerken met die van Electron. De site krijgt binnenkort ook een webwinkel waar je met Ideal en met creditcard zaken kunt kopen die via het servicebureau worden aangeboden. Snel daarna, zoals de site meldt, zal er ook een afgeschermd ledengedeelte komen met informatie die alleen voor de leden bestemd is. En verder, dat is goed nieuws, de mogelijkheid om het blad Electron online te lezen. De nieuwe layout oogt op de eerste blik een stuk moderner. Het lijkt ook of er meer op te vinden is, maar het kan ook zijn dat alles makkelijker te vinden is. Het is dus zeker een heel stuk overzichtelijker. De nieuwe Razzies, het leukste zelfbouwblad van Nederland, is uit. Onderwerpen dit keer Knipperkerstboom, Opa Vonk over Bluetooth, De Nostalgiehoek, Jongens Radioboek, Morsekeer, Annex Oefenapparaat, een vensterantenne voor 70 centimeter deel 2 en de 402-spoel, wie kent hem nog niet. De Razzies kan gratis worden gedownload op de site pi4raz.nl. Ik zal een linkje direct naar het blad op pianoete.nl plaatsen. Amateursatelliet Oscar 7 bestaat 15 november 40 jaar. Dat wil zeggen, het is dan 40 jaar geleden dat de satelliet met zijn bijzondere geschiedenis werd gelanceerd. Bijzondere geschiedenis, want de satelliet die hield op een gegeven moment op met zenden. Er werd 21 jaar lang helemaal niets van de satelliet gehoord, totdat op 21 juni 2002 Golf 1 IOR plotseling het baken van de satelliet opnieuw hoorde op 145.973.8 MHz. En het blijkt dus dat de accu's van de satelliet weliswaar defect zijn, maar dat op het moment dat die in het zonlicht is, uiteindelijk weer eens gaan werken. Waarschijnlijk zijn de accu's defect geraakt, hebben een kortsluiting veroorzaakt en al die jaren zijn die accu's verder gaan rotten. En op een gegeven moment is die kortsluiting verdwenen. En nu na 40 jaar werkt de satelliet dus nog steeds. Volgens mij heeft hij als downlink 29,5 nog wat megahertz. En ga je er op 2 meter in. Dat ding is dus gelanceerd bijna 2 weken nadat ik zelf een zendexamen deed. Ik had toen nog geen vergunning. De dagelijkse nieuwsberichten van de Daily Minutes zijn in elk geval de komende weken nog iedere dag om 1900 uur te beluisteren op PI2NOS. En met een herhaling om 10:30 de dag erop. Heb je de Daily Minutes gemist of geen apparaat bij de hand? Probeer dan de map van de Shorties FM podcast en dat is www.shorties.be/podcast. De website voor informatie bij deze uitzending is pa0ete.nl. Wil je meer nieuws? Kijk dan ook eens op hamnieuws.nl. En ja, kijk zeker op hobbyscoop.nl, de site van PI2NOS, over hoe je deze fantastische op de dag van de amateur aanwezige repeatersystemen zoals PI2NOS, PI3UTR, die was er niet, maar toch, en PI610 kunt sponsoren met desnoods een klein bedrag. Tot zover de Daily Minutes voor vandaag. Na deze herhaling van 1 november 2014 hebben we nog een ander kort fragment dat iets ouder is. Deze is van nieuwjaarsnacht, een paar seconden over 12, 1 januari 2013. Het is onvoorstelbaar dat het nog maar zo kort geleden is, maar voor die datum, 2,5 jaar geleden, was er dus nog geen PI3UTR. En PI2NOS was op dat moment al sinds enige tijd uit de lucht. Het fragment markeert in feite toch het begin van de bovenregionale repeaters, die strikt genomen pas het jaar erop van start gingen. Dit is PE1RJV. Iedereen een hele goede avond. Een heel goed en radioactief 2013 toegewenst. PI3UTR is bij deze geopend en voor iedereen bruikbaar. PE1RJV. Ja, Roger, Paul. Ontvang hier PD4ROB. Gefeliciteerd.